We hadden er even een paar dagen op wachtje matten, maar dan krijg ik wat. Want hier wil je twee prachtige wedstrijden op de IJsselmar bij de Lemmer Youth. Dat er omstreden waard tot op het bot. En daarover praten we vanzelfs in het Scootjesjournaal. Dat doen we met Pieter Brouwer, onze vaste analist. Douwe Visser van Snits, die schoot aan tafel. En we hebben nog een Douwe. En dat is Douwe Bob. Hij het even mooi het wetter op West. Het wit er vast. Hele mooie verhaal nu te vertellen. Maar wat kan hij nog beter? Jongen. En dat doet er ik in het Scootjesjournaal. Dat alles, mooi vanzelfs, de beginfilm. Het publiek. Binnen je nog Scootjesfans? Sweet Sunshine. Gelukkig weer er Joet weer bij. Maar ik prachtige wolkenpartijen trouwens. Pieter Brouwer. Aast hebben we het wijdwijde goede wedstrijden van Joet. Maar eerst wil ik nog even waarom komen op Juster. Want we hier Jeroen Pietersma aan boord. En die zei van Pieter Brouwer, die heeft mij de geheimen van de wegen van die IJsselmar bijgebracht. Wat heeft hij hem verteld? Want hij wordt dus net zezen. Nee, nou ja, dan weet ik net dat ik het wel zezen maar zelf. Maar we gingen toen een keer weer op het IJsselmar. En dat had dan te maken met draaien. Normaal is het altijd zo dat je in de wind op een beetje en dan kwart mogelijk draaien. En in de wegen is dat krek wat oors. Je moet 1, 2 draaien en dan heb je even niks en dan draaien. En dan is het, nou ja, dat het er leert. Dus dat is helemaal top. En dat is hier heel oorzus op al die oren marren. Wel het wie uit Zeewijk komt, dan moest dat gewoon dwan. Want dat is heel belangrijk. Want wat is het grote verschil? Ben die golven heger, grutter, langer? Nou, ze zijn grutter. Ze zijn heger. Dus ik wilde er altijd een keer een moment dat het schip begint in de wet te gaan. En dan maak je gewoon de golf op ziekje waar je het minste last van het draaien hebt. En die moet je even zien en dat is meestal de treden. En los van de kunst van de skipper, de kunde van de skipper, is het in een scootje beter op een IJsselmar als het oren? Ja, zeker. Ja, als het een zwaarder schip heeft, denk ik toch dat het noffelijker is om op een wegen te varen dan wanneer je een lichter schip hebt. Zij is het. Nou, Joet wat er 2 keer op de wegen van die IJsselmar zielt. Wedstrijdverslag 1. Die day Joert in Lemmer voor de Scootjeszielers. Maar het publiek ziet het van de morgen net. En eigenlijk weer dat wel zonde, want we kregen dadelijk in de start een situatie waarbij Langwar en Jouweren dwars zitten waren er ook grauw. En grauw woers omheuga. Maar Langwar die veer naar beneden en de protestvlaggen kwam dus bij grauw in het wand te hingen. Dat wie ik bij Langwar zat. En Jouweren die moest wachten. Ken ik er nog wel tussen. Want ik mij er net tussen, op het stadskort wie intussen al best. En dan met grauw ik een beetje naar beneden. En dan kent het spul verder. Maar er wordt raast om het leven en de protestvlaggen die wapperen. Dan is het duidelijk dat het oorlog in de scootjevloot is. Maar van het oren wie het vanzelfs ik wel wat aardig dat de Jouwer en Langwar zat dicht bij elkaar in de buurt zitten. Want dat binden beide kampioenskandidaten. En dat je dan alle scootjes joggen. De roerie prachtige IJsselmar. Dan weet je dat er ruimte genoeg is om een kant uit te gaan. En dat je dan zat dicht bij elkaar zitten. Dat maakt het van dat beetje publiek dan ik weer heel mooi. Langwar voorlopig voorop. En de Jouwer daar voorlopig achterom. Maar het skilde net zo heel vol hier. Want het zie je het al hier heel dicht bij elkaar. Die scootjes die elkaar het libbers
soer maken. Als zei het Dirk-Jan Rijnga, nou, doe hies me er wel even wat jij ertussen lezen kan, want door lijst hoe de verkeerde kant. Maar dan gaan die scootjes weer naar beneden, naar de dikta. En wat zullen we dan? Dat Snitsik naar voren komt. Die komt mij wat einde voren. Die is tred en viert. En achter Joure en Langwar. En dan maar eens zien hoe het verder alweer uitkomt. Daar komt Jereveen nog om de tonnen. Daar komt Grauw nog om de tonnen. Daar komt Ljouwert nog om de tonnen. En dan weet je hem dat het hele veld van 14 scootjes aan het gang weer. Nou ja, hier is Gerhard Pietersma met het Jennewaalse scootje. Alles of niets, dat weer Joert hun WhatsApp. Hij had er net een reving, ja, maar hij kwam dus achter in het veld te lanen. Maar hij heeft vissen te volle lijst van de vrije Huddewien, die er stier 5-6. En Langwar hier dat volle minder al hier, die ik nog wel wat les. Bleef voorlopig voorop en dan zit de Jouwer er al heel dicht achterom. En dan zien ze hoe dicht kunnen wij bij Langwar komen. Maar die worden zo gauw mogelijk verslaan. De Jousters die roeken het kampioenschap. Sure, hij kan volle heuger als Langwar. Want Langwar had volle meer laaien om Oerijn te bluwen en Sanon aan de scoort loslitten. En dan kom je er net aan te passen. En dan is het duidelijk dat Dirk-Jan Rijnga hier op die IJsselmar aan een overwinning aan het bouwen is. En dat die Langwaarders die het Azes een beetje in beeld komen. Dat die voorlopig maar ouwachtje matten wat er achter haar bad. Ja, daar ben ze in de vierde, maar daar gaat de Jouwer al 4 verloren. En dat betekent dat de Jouwer eerst om de tonnen komt en dat Langwar als tweede komt. En dan komt de Snits er dicht achteraan te gerren mij wat zijn. En dat ben dan de man die het shellitten. Dat ze voor in jaren op Sandij. Want ze zullen dat vanmiddag ik handhaven hier. Er komt Jenne Wout om de tonnen. Ja, allerlei en ik ken het skip net goed sturen. Komt dan in de slag met Ljouwert. Zijn rijtselkoor krijgt net. Maar dan weet je ten meeste dat je alles opneert. Hij wie favoriet voor dit kampioenschap. Maar hij zal het, omdat er achterin Rijker van der Moon zal dat net helje. En ik wil jou dus die show een beetje om hen heen. Van, ja, wij moeten nog een soort leren. En wij willen dat graag waan in dat achterste eind. Nou, komt de man nog aan, maar die show naar voren. En naar voren zoals ze bijvoorbeeld wel zijn. Die het verschrikkelijk goed doet. Al van oude Ronnemanje. Je lezen het nog van Snits. Komen ze aan ze misschien een eindje achter. En Grauw die moet maar strijden om naar voren te komen. Maar dat slag het net al hier. Zitten de akkermers achter hier. Ik meer van dit hier verwachten. Maar hier het ik vast dreig op deze dagen, Joert. Daar in de Lemmer. De wegen wien haar wat te heug. Maar dat wien ze net voor deze man. De oeraltus van de Jouwer. Dat wie echt de gangmaker van de moon op het wetter. En die man ben innig tevreden. Want die weten dat ze het helje zullen het kampioenschap waarschijnlijk. Maar nog 12 wedstrijden te gaan. Maar deze eerste plak ga je dan maar weer. En een zesde plak is voorlopig haar minste. En dat betekent een extra oerwinningje. Dit oerwinningje dat telt echt mee. En daar ben ze bijzonder mee innaam. De Jousters die het maar eigenlijk een liedse reefje zetten hier. Maar dan juichend oer de finish gaan. Want dit had ze dan toch maar bereikt. Dit eerste plakje is voor haar. Nou, daarachter geweldige twerren nog even voor Langwar had je dat zeggen. Maar die komen weer Oerijn en die komen als tweede oer de streek zit. Snits achter op een tweede plakje. En dan komt Wals 1 als vierde en Grauw als vijfde. Dat zijn de eerste 4 van de zielerij in de Lemmer van de Moon. Zij is het, Eelke. We zetten het nog heel even op kaart. De Jouwer wint dus. De eerste wedstrijd Langwar, tweede Snits, derde Watsijn, vierde, vijfde Grauw, Akram, Sais en Zoon het Jereveen. En dan kunnen we stellen dat na die eerste wedstrijd van de morgen het alweer spannend is. Dat er nog maar 0,8 punt tussen de nummer 1 en de nummer 2 zit. Dadelijk meer over wedstrijd 2, maar eerst nog even Jeroen praten. Want er gebeurde alweer genoeg in die eerste wedstrijd. Eerst wil ik met jou beginnen, Douwe Visser. Lokwenske met die tweede plak van de morgen. Dankjewel. Het moet toch weer een goed gevoel, Joen, hè? Ja, dat doe je prachtig. Echt weer. Dat doe je me heel erg aan, maar de hele ploeg. Ja, ja. Want het ziet het net mooi. Ontnota. Nee, het ziet net mooi. We doen domme dingen soms. En nee, het raakt niet. Die domme dingen? Domme dingen. Dat ben ik net wend van Douwe Visser. Nee, maar ja, soms even hier en dan gebeurt dat. Ja, hoe kan dat? Ja, net concentratie genoeg denken. En het schip raakt net helemaal net zin. Dus dan is er wat door te praktiseren. Hoe moet het hudder en dan mis je dingen. Ja. Een combinatie van factoren. Ja, maar net concentreer ik nog. Zo ken ik dat ik net. Je bent perfectionist. Ja, maar waarschijnlijk omdat ik een perfectionist ben, dan zit je vol te praktiseren hoe krijg ik die motor aan de gang. En dan viert je volgens ergens oors even in te zien. Ja, praten we dadelijk zo verder. Oren Douwe Bob. Doe hier van de middag even mijn boordje in mijn West van in mijn Elke Lok. Hoe wie dat?
Je moet het nog een keer doen. ik versta het een beetje, maar ik versta het niet zo goed. Je bent mee geweest in het bootje. Ja, Hoe was inderdaad. dat? Ja, super gaaf. Met Ilke ook, ja. Heel erg gaaf om dit zo van dicht bij te zien. Het is Best wel, geweld, hè? Ja, het is echt veel meer geweld dan dat ik zou denken dat het is. Het zijn de gladiatoren van het water. Het is echt heel erg gaaf. Wat een mooie benaming. De gladiatoren van het water. Ja. En hoe dichterbij, hoe spectaculair. Ja, zij is echt, het wel. Ja, zij Schreeuwen, is het. vloeken. Ja. Vloeken ze? Ja. Nee, Douwe, dat doen ze hier niet hoor. Nou. Echt niet. In het, Zo kennen we ze niet. Het zijn in het hele keurige Friesland, mannen. Echt, ja. Pieter, het wie een wedstrijd waar van alles bij gebeurde, hè? Ja, die prachtig om te zien. Ja, schitterend, spectaculair. Ja, Ja, dat is heel mooi. Ja, nou hier in die eerste wedstrijd bij de start, de situatie grauw langbaar. Ik leeuw dat we het in beeld hebben. Ik weet net dat de regime al kleersteen het. Er kwam een protest uit van grauw zeer langbaar. Kun je me uitlezen wat er gebeurt? Nou, ik denk dat de Douwe misschien dichterbij wie wij de lijn bij de bovenste boeien, dus we hebben hier een hele lijn voor. Maar ik denk dat Douwe hier denkt dat het er meer rond te krijgen bij de start. Ja. Tenminste dat ik het mij zou ken. Maar als het deze beeldje was, dan zou ze zeggen van ja, dat valt wel op mij. Maar Douwe? Nou ja, hij zal de boei wel ons naar je willen hebben. En dat koeder denk ik misschien ik wel, dat kennen wij nog niet helemaal beginnen. Nee. En dat, wie het lang was, Ja. dat hij hem ertussen drukken, zodat hij die boei niet doorvaren kon. Dus niet de mooiste start krijgen kon in zijn beleving. Ja. Dus dan wil je hinder terug het loef waar het ze schreef. Nou, En dat moet dan eigenlijk in principe vet wezen. nou protesteerden ze. Langbaar helpt er hem voor de finish uit. Grauw houdt hem erin. Dan wordt dat protest, ze matten naar de protestkamer. En nou is het net ontvankelijk verklaard omdat Douwe Visser van Grauw een fout bij het invullen van het formulier maken heeft. Ja, dat ken. Ja. Dat is moeilijk natuurlijk hoe te speculeren. Wij hadden ik alles aan. Dus dat is toen wij in die tijd dat wij skippen, of dat ik skippen weer. Dat doe je net met zin. Maar dat kan gebeuren. Dat is zo simpel als Ze viert net als een protest, hè, dat je komt uit de wedstrijd waai, dan moet je dat in een hurry moet je dat allemaal invullen. Zeker nou, omdat het tussen twee wedstrijden toch Ja, weer. dus dat met allemaal dat op de plak zetten, ja, dan is het logisch. Nee, het is niet logisch, maar dan is het begrijpelijk dat de details die op dat moment net belangrijk liedje voor jou, omdat jou in je eigen geliek, je eigen perceptie van het moment graag opschrijven wil. Want dat vind je dan het belangrijkste, want dat word je in het kwijtraadje terug dan een paar uur later pas inzinnen wordt. Ja, dat dan de details die voor de jury wel heel belangrijk zijn, want dat is geldig of niet geldig. Dat je dat dan even moet de kop schudden. Ja. Dat is niet Sarah. Ja. Nee. Maar toch krijg ik er een beetje gek gevoel bij. Ja, maar dat lijkt er meer aan die, denk ik. Oh ja, dat zo, ja. Ben ik weer de enige vrouw op tafel natuurlijk. Ja. Dat is het ik. Maar het is echt ingewikkeld om in te vullen. Ja, echt. Nou, ja, vooral in het normaal, net als je een oorlog tijd hebt en best rustig en dan kan je alles in het juiste perspectief zetten. Dan is het net zo moeilijk. Maar in de haast en in de emotie, kan dat gebeuren. kan dat heel makkelijk Ja. gebeuren. Ja. Het waren er wel, het waren haast een anticlimax dat je denkt van, het zal toch net maar een protest uiteten worden hier het kampioenschap. Nee, Dat hier natuurlijk wel heel wrang geweest, of net? Ja, dat is wel wrang. Het is voor degene die in wezen eerste worden. Dus, dat hebben wij ook al maar maken dat het wel noffelijk is. Maar het is natuurlijk voor de meesten die de Nasjogemon is het natuurlijk fantastisch. Want het het van die twaalf zeg maar dan nooit zo spannend was, denk ik. Nee, denk ik net. En dat brengt me bij Dirk-Jan Rijenga. Die zochten we op na die eerste De wedstrijd. eerste wedstrijd op een lemmer werd hij een wind aan te sluiten. En het ziet eventjes in die tweede route. Hè? Die in een overslag op Langwaar. Ja, we gingen een keer eerder een aanvaltje dienen. Daar gingen we gewoon weinig tijd voor, dat lukte net. Die man kan hartstikke goed verdedigen. En de tweede keer slaag het steken beter en toen gingen we hem bij de tonnen te pakken. Ja, toen ben je eigenlijk alleen maar vertrouwen. Ja. Ja, doe die en je hem krijgt een orenslag, hè? Tron maar. Ja, je moet de slag hem brekken op een gegeven moment. Want als je erachteraan ziet, dan weet je zeker dat je er net voorbij komt. En we dachten dat de wind er wat gunstiger lag en dat pakt gelukkig heel goed uit. En wat bloedt het spannend in het klassement. Ja, rete spannend, ja. Ik heb het lied beetje in Holland nog net helemaal. We zouden er samen met even voor zitten in. Maar ja, het is heel spannend tussen nu en Langwaar. Ja. Het is heel spannend in die. Wat Dirk-Jan ik zei, van de maar zijn eigen koers varen. Want als je erachteraan ziet, maar dat is ik een risico, of net? Als je erachter zit en niet, dan ben je sowieso in de aanval. Ja. Ja, dan kan je alleen maar ietsjes weer verlenen. Maar je wint er toch al achter en je hebt een kans om te winnen. Als je erachteraan varen, wordt het nooit wat. Hoe goed is die, Dirk-Jan? Hij het heel goed eerder aan het leren. Ja, dat is fantastisch. Hij ziet zonder protesten, hij ziet rond.
Hij ziet het net op. Het is, hij zoekt perfect. Ja. En hij heeft een snel schip. Want hij is eigenlijk nog jong. Ja, maar die man er al wat jaren mooi. Ja. Die zitten als beukerke zitten al op die dingen. Die ben op het wetter geboren. Die ben hard op het wetter geboren. Dus, en ze zijn goed, ze zijn het eigenlijk, dus ze leren het. En nou, kijk op Pieter zei, ze varen van die gewoon heel erg slim. Hè? Goed in de aanval, heel goed verdedigen het met goede keuzes daarin maken. Goeie starten. Goeie starten, ja, dat is echt heel belangrijk. Dat zit ze heel safe altijd bij de eerste, wat rijden bij de bovenboei. Nou, dan kennen wij een puntje zo. Ja. Goeie concentratie, focus. Ja. Ja. Beginnen wedstrijd 2, want daar lijkt de focus bij een hele oren, meneer. Ze zijn dat de wien wat minder is in de Lemmer. Het weer absoluut net het geval wanneer de media weer nog steeds een heel soort wien. En dat betekent dat zelfs Jenne Waardek inreeft hier. En Jouwer zie het bij de start weer op hetzelfde plak. Helemaal boppen in, wol in de buurt van Langwaar. Maar dat weer dan verder alles. Alleen nog in ze grauw net om een beetje te pesten. We zeggen wel een rode vlaggen bij Jereveen. Hebben we net zo'n werd dat van kwam. En we zeggen Snits die te heel goed van start ging. En richting de bopperste tonnen als eerste komt. Maar er zit Jouwer er al vlak achterom. En dan komt het hele veld daar achterom. Maar ja, Douwe Visser van Snits die wil eigenlijk nog wel even snel letten. Dat hij een van de beste scootjeszilders is van de vloot. En gaat dus voorop en Dirk en Rijgen. Maar voorlopig genoegen nemen met het tweede plak. Nou, komt de rest achterom. Hoe zit dat precies? Die Langwater stond toch ik mij aan de kop in het klassement? Ja, die kom ik wel vanzelfs. En dan komt Walts Eind nog achteraan. En de Walts Eind die moet even omheug houden om de Langwaders ertussen te litten. En dan zitten de eerste fjouwer van de Molen weer helemaal op hetzelfde plak als van de media. Maar ja, daar komt Jenne Waard nog om. Die is no better daaruit vanzelfs. En wilst de Ljouwer erachter helemaal scheef leidt, zei Jenne Waard en Walts Eind, maar nog maar een keer even omheug. Want ik wil daartussen. Het is minder jocht dat ik daar kom. En dan zullen er nog wel oren tussen. Ja, dus schoot de Lemmer ik al onverzeld. En ja, je mag er nooit oer stuurboord bij die tonnen komen. Maar ja, als je dan van de wal komt, daar haal je dan het beste. En dan word je wolsters graag van oer stuurboord bij die tonnen komen kennen door. Nou, Grauw. Die komt helemaal wat achterin. Helpt het dus absoluut net meer. Alles of niets daar joert ik dingen. Maar die actie van de Molen op de start. En vanmiddag met ze zien dat ze een beetje achteruit wij komen kennen. Maar voorlopig zitten ze heel bot achterin. En moeten ze de oren skippen nog zien letten. Die moeten het roer heen kroepen op een of andere manier. Om naar voren te komen. Maar voorin zit Snits, er zit de Jouwer. En er zitten die orenmannen. En we krijgen eigenlijk in de hele media van het veld een voorhoede. Maar een beer 6 zo'n skippen. In eerste instantie werd hem hulp meer afvallen. Dan een middenmoot. En dan daarachterin de lijsten. En ja, die zit elkaar natuurlijk tiege dwars. Want vooral bij die onderste tonnen, dan scoot het al eer in elkaar. Ik ga jocht op gang. Ik ga jocht op voorrang. Maar dat krijgen ze net al eer. En dan valt er een bemanningslid bij Grauw op boord. Dat er een liedsaanvaring is met Jereveen. Maar daar komt het al het bandje al afvliegen en hij wordt eindelijk onmiddellijk weer, douwer op, al hel je maar op, gaan we die in. Dit is helemaal clear. De Jouwer die beziekt het Snits aan te vallen in de tussentijd, want die joggen helemaal net om wat er bij die Grausters aan de gang is. En Snits die moet al in de verdediging komen, maar dat doet ze voorlopig goed. En dan komt de Lemmer ertussen terug. Lemmer die stroot ineens naar een tweede plakje daar. En Langwaar moet genoegen nemen met een vierde plakje. En dat is de man net helemaal naar het zin verzeld. Maar deze man die show nergens nee. Dat is Snits, die lezen voorop. En die willen even snel laten dat zij scootjes zullen. En hier komen de Jouweren. En die zei van Snits eerste, dan wij Joert tweede. En verder hebben we er helemaal niks om naar te zien. Want dan komt het voor u al heel goed. En dan komen Langwaar en Walts Eind erom. En die sneuvelen dan Lemmer weer sneuvelen bij de tonnen. En dat betekent dat die daar weer achterom komt. En zo komt het hele veld. Scoot dan weer een hele beetje in elkaar. Komen ze al weer dichterbij. Maar even later ben ze al weer uit elkaar. En ja, dat hij op zo'n prachtige Iselmar verzeld. Maar hij bloedt voorop. De man van Snits die het even snel laten willen dat zij eigenlijk de potentiële kanshavers winnen in dit kampioenschap. En dat ze een beetje door ongeluk verlen. Nou, dan komt alle veld komt weer bij elkaar. In de vierde Langwaar die dekt Walts Eind. Wilst de Jouwer alweer op wij is naar het volgende plak. En wij zorgen naar de Lemmer, want die wil ze graag op eigen wetter zien laten. Dat die man, dat ze wat kennen. Want van de morgen voelt dat wat zin. Maar ze komen voorlopig net vooruit. En hier zit Grauw
helemaal achterin. Maar je voorstelt, Jerre bij de favorieten en je zit er op de laatste dag in Lemmer helemaal achterin. Nou, de man van die beginnen weer op de tonnen al hier. Dat is Berend Mink. Die zit een beetje in de middenmoot. Vooral hier is tussen stikken 5-6 scootjes. Dan kwam Berend Mink en dan kwam de achterhoede. En zij, ja, dit is even uw statieportretje van Dirk-Jan Rijenga. Want de man die heel bekeken, rustig zieltjoert. Zielen naar een tweede plak. Snits net onval, dat interesseert u net. En Snits is dus de winnaar van de laatste dag in de Lemmer. Morgen in wedstrijd, jongens. Ja, en daar hebben we nou al zin in. Maar eerst nog even de uitslag van Joert, van de Midje. Snits, daar weer weer op het eerste plak. De Jouwer, tweede, tredde Langwaar, wat zijn vierde, vijfde de Lemmer, zegde de hele mannen en het Jereveen zonde. Nou, en kijk en huiver, zo ik op zijn Nederlands zei. Op het eerste plak stiet de Jouwer met 22,8. Op het tweede plak Langwaar met 23 punten en dan valt het God met Grauw met 28,8. Het gaat dus tussen de nummers 1 en 2. 2e punt. Het is echt niks. Het nooit eruit. Het is echt, het naait eruit. Maar voordat ik echt boze gezichten in de regie krijg, moet ik nog even de uitslag van de quiz, want die is ik belangrijk. Want wij hier nog 2 voorspellingen, één voor de wedstrijd van Van der Moon en één voor Van der Middy. Jelle Franke hier zijn dat Van der Moon Jenne Woord winnen zou. Net gebeurd. En wie bij Amels die zei dat volgens mij de Lemmer winnen zou. Echt net gebeurd. En dat betekent dat Abel de winnaar is van de quiz en die mij mooi elke lok in het boordje. Zelf even ballen mij nemen, zoek ze. En dan gaan we nou verder met het gesprek. Twatziende, het is niks. En hoe komt dat moment? Dus die geen nauwelijks. Ja, wie zei dat? Piet Paulusma. Nou, dan heb ik me twijfeld. Nee, wie krijgt 2? Nou ja, dat wordt het alleen nog maar spannender van. Maar ja, het is zo heel belangrijk. Hè. Het is net te hopen dat de geluksfactor in wezen een rol begint te spelen. Ja, als en als het dan 2 heeft, ja, dan krijg je dat. Dat is ook zo. En dat is jammer. Ja, maar je hebt scootjes die beter maar minder wien varen en scootjes die minder maar een beetje wien varen. Het zijn ongeveer dezelfde soort schippen. Het heeft ongeveer dezelfde kantometers. Dus wat dat betreft, en daarachter, ja, oké, dat kan natuurlijk hartstikke spannend worden. Daar kan nog 4 worden. Ja. Maar daar kan ik nog wel een paar plakken zakje maken. Dat is het verhaal wel. Alleen het gaat in wezen. Het gaat om de eerste plak, ja. En daar gaat het dan niet wezen om. En dat wordt wel, dat zou heel jammer zijn. Ja. Nou, ze is toch net in die positie, dus die is net op 1 of 2, maar hoe zou ze nou die dag ingaan vanmorgen? Dat is spannend. Dat is heel lastig. Kun je erover nadenken van wat is je tactiek? Nou, kijk, wat Pieters kreeg zei, dat het suklicht waar is, ja, dan moet je heel erg op zeker proberen te varen. En wat je dan in de hand hebt, moet je gewoon een houdschermje. Dus ik denk daar staan gewoon toch wel juist dat die beide skippen heel erg met elkaar te krijgen hebben. Ja. Die proberen goed tussen elkaar te bloemen. Degene die het eerste tussen de boei en de tegenstander kwam van die beide. Ja, die scoort heeg. Ja. Die had niet te komen. En dus dat gaat om dat eerste moment uit de stad waar je komt dan kerst die tegenstander voortbrengen. Want ze hoef ik maar van elkaar te wijzen. Dus je hoeft alleen maar voor te wijzen. Dus kun je eerst aan de voortbrengen. Of tussen de boei, eerst volgende boei en de tegenstander. Ja, dan heeft hij Goois hegen. Dus dat wordt heel spannend voor die man. Ja, Douw Bob, viel de spanning ik al op in? Nou, ik vond het wel heel heftig om te zien. Wat is je vraag? Of je de spanning al op voelt lopen? Oh, om te spelen? Voor het kampioenschap. Welk kampioenschap? Morgen. Ja, morgen. Ja, nou ja, ik denk, ik zit hier met iemand uit Jouwer, Jan ten Boom is mijn... Ja. Maar ik dacht dat we het... Ik had begrepen dat we het eigenlijk al bijna zouden horen. Dat we het al zouden weten. Maar het is toch niet dus, zo. 2 tiende punten, Douwe. En morgen moet er nog voor gezegd worden. Ik ga het zeker wel, ik ga het wel volgen nu. Wel volgen. Het brengt me even bij een situatie waar jij het even over had. Er waren 2 die op elkaar botsten, zei jij. Ja. Heb je dat gezien? Ja, die jongen die net viel. Ja, en dat hebben wij in beeld. Die jongen die net viel, dat zag jij. De achterste die ging tegen het roer aan. En die jongen die zit bij de, hoe heet dat, heeft zo'n mooi woord, het ding waarmee je daadwerkelijk stuurt. Helmhout.
Kijk, dat vind ik mooi. Daar ging hij staan. En Ilke zei ook ja, waar je nou echt niet moet gaan staan, dat is daar dan. En hij stond er en hij viel, maar gelukkig En hij wel viel allemaal overboord. zo. Ja, nou ja, je Ja, zegt het, hè. dat Hij viel, maar er werd ook wel heel mooi mee omgaan. Want alles in de natuur van de mens, wat mij zou stoppen, terug, we gaan hem halen. Maar het was echt gewoon zo. Oh, jammer. En ze gooien zo'n boei, een reddingsboei en zeggen, zie je later, grap. Ja. En ze gaan De gewoon vloot door. wacht Ja. op niemand. Nou ja, Nee, inderdaad. zo gaat dat. Ja. Dat is wel heel Ja. tof. Maar er was nog wel een andere situatie, die tussen Jennewaard en de Lemmer. Daar mag ik nog even zeggen, want dat hebben we volgens mij wel in beeld, of hebben we dat ik net in beeld. Maar in elk geval weten we dat Gerhard Pietersma naar het ziekenhuis bedaren is. Omdat hij tussen de reling en het helmhout klem kwam te zitten. Oké. We zien hem hier dat de EHBO erbij is. Ja, dat ken ik, hè. Ja, Sandai weet wel. Hè. Die wien die weer vooral hier onderin, wie zijn dan toch wel aardig vlagerig. Dus ik kies er maar een bepaalde inschatting kies op een toon houden. Ik weet niet precies wanneer het dit gebeurd is, maar bij boeien wie het soms verrekt de lastig. Want dan heeft een bepaalde draai. En een bepaalde snelheid in de draai. En dan in één keer komt er een vlaag wind in. En dan valt het wat bovenop die boeien vast. Ja. Dan moesten we weer omsturen. Nou had je dan dat hij natuurlijk hetzelfde gevoel. Als je achter elkaar aanvaren. Dan schat je de snelheid van de voorlezende skip zij in. Ja. En dat dan krijg je stilvalt. En jou krijg je, dan krijg je een vlaag Ja. in. Dat is lastig, ja. En het jouwt net mooi. En het is allemaal ijzer en het is spiekerhut en vlees is zacht. Ja. Ja, dat viel nooit Ja, lekker. is het zelf volgens mij maken? Nou, nee, dat zijn net op die manier lopen. Nee, dat kan me niet herinneren. Do, Pieter? Ja, hier keer op eigen maar onder waterlijn. In de scoortvest. In de scoortvest. Ja, wie bij de vak. Dan heb je wel even penibele momenten, denk ik. Ja, op dat moment brak ik zeker net bord doen, maar Nee, dan ben je alleen nog maar on surviven. ja. Ja. Maar alles en nou wat komt de 14. Ja, Ja. wow, ja, dan keer ik me zien. Het is, het bleef toch Ja, een dat sport, speeltje. mooi materiaal, wat zwier en... Ja, het is eigenlijk lekker lamp en sfeer. Dus Ja. aan je thee krijgen of je geen buiten boord, dat viel heel erg onmachtig. Ja. Ja. Ik wil het met jou toch nog even hebben hoe het zeil. Oh, wat fijn. Even een filosofisch gesprek over hoe je de klik met een zeil krijgt. Want hier is altijd orenzeil, nou is molenaar. We hebben er de eerste dag nog oerhaan. Ja. Nou, toen liep het er een beetje op van Ja, treft hij het wel met zijn zeil? nou, dat zeil, het pech dat het met mij zielen moet. Dat zeil is prima. Maar ja, nou ja, ik snap eigenlijk niet hoe het moest. Dan komt het eigenlijk op deel. Ik heb me gewoon serieus dat het is. En dat is heel vervelend, want ik heb altijd beweerd dat er geen enkel zeil is wat net zielen wil. Alleen je snapt het soms niet. Maar wat kun je nou een zeil net snappen? Oh, heb je een uurtje? Nee. Nee, dat is jammer. Dat kan je zelf wel net te snappen. Ja. Ja, maar dat is een bepaald... In dit geval, kijk, het kort samenvatten. Je hebt zien hoe lang maar een bepaald ontwerp hij werkt. En daar heb je een heleboel informatie erop dient. Dat zit helemaal door je hele lief in. En je bent erop uitrichten op een bepaalde vlagen en situaties zat te reageren. Omdat het prettigste viel. En de zielt het schip dan ik het huste. Ja, en dat is met dit zal krijg iets oors. Ja. En dan moet je dat moet je weer helemaal opnieuw leren. Ja, helemaal opnieuw leren. Dat zou met weer van jou worden. Dat schip en dat zou met bij elkaar passing in. Je stuur, ik stuur dat denk ik al heel lang. Dus ik weet precies wanneer dat schip goed vaart. En dan moet ik het zeil erbij zien te krijgen, om dat gevoel weer om te krijgen. En hier stuurt voor het eerst het gevoel van, nou, nee, ik al eerder. Maar onder deze omstandigheden mezelf alleen wel. Op wat zijn wie het verschrikkelijk slecht. Die heb ik een goede start, maar we zaken in no time naar de plek daar. Hopeloos. Ik ben blij dat de wedstrijd ouder wie ons hier 14 in de ben ik bij. Ja. Nou, en dat is voor mij haast niet te doen, zeg maar zeggen. Dat viel als een persoonlijke nederlaag. En ja, nou begint het op basis van die dingen die daar fout gaan, begonnen we nou weer verder te sharen. En nou begint het staren een beetje beter te worden. Je begint hem kort te vinden. Het zeil en ik willen staren gewoon wel maar elkaar is. Ja. Ja. Ik zeg niet dat het helemaal als ze is, maar begint te komt komen. Komt er Douwe Bob zit aan tafel omdat het gewoon een geweldige muzikant is. Ja, en wij eren binnen dat hij hier aan tafel zit. Te gek om hier te zijn. Ja, Douwe, de spelers net dat nummer Sweet Sunshine, dat we hier alle dagen al jaren. Dat draaien jullie gewoon al. Nee, toen spelers Pass It On en het is een beetje, het is handig om hem in te pluggen, Ja, dat is misschien wel goed, ja. Het heeft wel een beetje mijn scootjesziel, hè? Want het giet er eigenlijk meer door Oeriaan. Dat is heel mooi dat jij dat zegt.
Die vindt het oké als ik in het Nederlands antwoord, hè? Nee, dat mag niet erg. Maar we hadden het erover. Wat ik ook zo mooi vond is ook dat... waar wij het net ook over hadden, dat is zo heel... Dat de wind hier best wel... dat je niet echt weet wat er gaat gebeuren. En daardoor moet je ook helemaal de hele tijd laten vieren en dan weer aantrekken, toch? En ik zag ze dat doen en ik dacht, daar word je zo moe van. En toen vroeg ik aan Ilke, zei ik van, maar waarom kan je ze niet draaien met iets? Zei ze, nee, dat mag niet. Het moet wel echt op de ouderwetse manier. Ja. En zo wordt het doorgegeven. Van vader op dochter op zoon. Ja, vooral het is heel mooi om... Voorlopig nog. Ja, jawel hè? Ja. Ja. Het is een ouderwetse sport hoor, dat is goed. Ja, die Friese hè? Ja, die Friese. Houden vast aan tradities. Ja. En dat is ook mooi, Douwbob. Ik zou zeggen, ga spelen. We gaan genieten. Dankjewel. These are bittersweet days, and it's hard if you don't know, child. These are bittersweet days. As we talk about life, you may think that her love is gone, but you'll find it's still strong. Keep your memories alive. What seems lost is still inside. Practice love until you master it, and pass it on. These are days as they come, and the struggle of moving on. These are days as they come. As he picks up a box and he leaves for the final time, they'll always be entwined. Keep your memories alive. What seems lost is still inside. Practice love until you master it, and pass it on. Keep your memories alive. What seems lost is still inside. Practice love until you master it. These are uncertain times. These are uncertain times. These are uncertain times. Keep your memories alive. What seems lost is still inside. Practice love until you master it, and pass it on. Keep your memories alive. What seems lost is still inside. Practice love until you master it, and pass it on. Dankjewel. Wauw, Douwe, echt viergetank. Dankjewel. Het gaat gewoon hoe je hem. Ja, Pass it on, het leven is onzeker. Ja. En hoor die herinnering van Joet ik beet, Ja, Douwe. zeker. Dat gaan we Van verder, hè? hoe dat die maar dat zeilen en die. Ja, komt goed. En morgen ik nog weer een goede prestatie, want uiteindelijk stem gewoon zegde in het klassement. Ja, verbazingwekkend, hè? Ja, Ja. dat verbaast hij gewoon. Ja, het komt zo dramatisch. Dat denk ik wel er helemaal net naar Sjen. Krijgt hem van mij. En dan Ik lees zeg ik bij daar papier. Ik denk, verdorie, steen zou je. Ja, mais hebben. Lees hem in. Ja, komt u net. Morgen kist misschien nog wel naar het vijfde. En morgen dan wordt er zield op de Snitsermar, het thuiswetter van Douwe. En dan is de big final. 0,2 verschil. 18 graden wordt het en windkracht 2. Het giet net hut dus. Maar wij, wol, morgen, iets goedjes journaal. Doeg! Hoi.